Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Boutique Hotels van Leiden. Dames en heren, wat fijn dat je weer kijkt naar een nieuwe aflevering van Het Nachtelijk Gesprek. En zoals u weet ontvang ik iedere week bekende en minder bekende mensen in mijn bed. En vandaag heb ik iemand die ik helemaal zo moet aanspreken natuurlijk. We hebben het namelijk over zijn doorluchtigheid, de directeur van dit programma, Rudo Slappendel. Zo, directeur, kom ik eens eventjes bij je in bed liggen. Hè? Zo. Alsof het de eerste keer is. Niemand die je door heeft. Niemand die je door heeft. Ik geef je even een kusje. Ja, dat mag. Moet wel een keer door de directeur gezoend worden, want ja, hoe werk je anders omhoog? Ik wil ook gelijk even over mijn salaris gaan praten. Ja, ik dacht dat bewaar je tot het eind. Nee, rup. Gelijk erin geklapt. Ik heb geleerd dat ik gewoon... Maar waarom stop je nou met aaien? Oh, ik wil graag praten over mijn salarisverhoging. Mm-hmm. Namelijk de Big Boss van deze leuke zender. En ik wil graag een nieuwe mockshot wil ik hebben. Ik wil een nieuwe foto. Een mugshot. Je hebt net een nieuwe fotoshoot gehad. Ik vond hem goed. Ja, vond je dat ik er lekker uitzag? Ja. Oh. Nou, dan houden we het. Nee, je vond een goede foto. Ja, nee, ik moet wel zakelijk blijven. Oké. Voor het geval dat mensen niet weten wie je bent. Want ik kan me voorstellen dat er ook mensen die niet weten wie je bent. Ja. Wie ben je? Nou, ik ben Rudo. Ik ben 37 jaar. En ik ben... 37? 37. Wat dacht jij? Dat hebben al die mensen die natuurlijk uit het richting... Nou, maar dat is met Hindoestaanse mensen. Opeens zijn ze oud. Ja, dat, opeens ja. word je wakker en dan denk je... Huh? Pas, 93, helemaal ja, verroep. Opeens van de een op de andere dag. Dus zolang ik het heb, geniet ik er. Nou, doe dat. Ja. Nee, 37 jaar, vader van twee kinderen. Ik ben verliefd. Ik ben de eigenaar van... Verliefd. Ja. Vind je dat leuk klinken? Ik heb verkering. Nou, je mag niet trouwen dat je 40 bent, maar wie is tegenwoordig nog verliefd? Verliefd is leuk. Dan ben je helemaal blij. Ja, verliefd. Ja, daar ook van. Nou ja, ik ben de eigenaar van Unity. Ik ben projectleider van Spark. Dat is ook leuk. Platform voor maatschappelijk verantwoord ondernemen in Nederland. Platform voor? Maatschappelijk verantwoord ondernemen. Want dan kunnen mensen zoals ik zich ook aanmelden. Nou ja, op zich. Heel maatschappelijk verantwoord. Heel maatschappelijk verantwoord. Je ligt met iedereen in bed, dat is heel maatschappelijk. Nou, dat, ik weet niet. Ik ben heel maatschappelijk... Ik dien de mensen inderdaad, maar dat is op een andere manier. Maar wat is Spark dan? Dat staat voor? Nou, dat is een platform voor ondernemers die het belangrijk vinden. Dus eigenlijk 3 P's. People, Planet, Profit. Dus bijvoorbeeld een heleboel mensen die misschien wel nu op de bank zitten te kijken naar Unity.nu... komen niet meer aan de baan. En dit zijn op dit moment dan iets meer dan 40 ondernemers. Ik kom ook niet aan een baan, ik zit bij jou. Nou ja, dan ben jij de doelgroep van Spark. Nee, wij hebben gezegd met die ondernemers, mensen die nu die kans nodig hebben, proberen we aan een baan te helpen. Dus bijvoorbeeld Happy Flower van Jane, die zit in Leiden. Die heeft een aantal meiden in dienst die minder makkelijk mee kunnen komen. En dan is ze daar dus de hele dag mee bezig om de boeketten voor de klanten te maken. En zo die mensen weer klaar te stomen voor een... Voor een fulltime baan. En ondertussen ben je dus ook zeg maar leuk de eigenaar van deze gezellige televisiezender, Unity. En hoe is dat dan gekomen? Dat heb je gewoon bedacht of zo? Ja, eigenlijk wel. Ik was 14 toen kwam ik in aanraking met radio. Eigenlijk met de lokale omroep. En ik had helemaal niks met muziek. Ik ben daar gewoon eens een keer een dagje gaan kijken. En welke lokale omroep is dat dan? Dat was toen de lokale omroep voor Rijnwoude, Zevenhuizen en Moerkapelle. Jezus. En dat zat in Zoetermeer en ik woonde in Hazerswoude. Nou, ik kom uit Waddinxveen hoor, daar ben ik geboren, dus ik weet hoe erg het is. Ja, daar heb je RTW FM. Ja. Daar plakken ze nog dicht mijn kranten, s'avonds om 8 uur. Ik heb daar mijn diploma gehaald bij Zwembad Sniep. Oh, echt? Dat was bij mij in de hoek. Heb je daar ook gelegen? Nee, ik zat erachter bij de wadden. Ik plaste altijd in het water daar. Maar ja, goed, je zwom daar toch niet. Dat zie je op jouw huid niet. Daarom heb ik zo'n jonge huid. Daarom ben ik 37. Het is goed, En bij de lokale omroep eigenlijk gaan kijken. En er was daar een DJ en die stond te roken. De ene na de andere sigaret. En toen deed hij een belspelletje met een luisteraar. En daar zei hij toen tegen, of die luisteraar, die zei... Mag ik een Radio 916 aansteker? En toen zei die radio-DJ... Nee, wij DJ's roken niet, dat hebben wij niet. En toen dacht ik, dat is... Tot de hele pest bijna bij elkaar loopt. Nou ja, en toen dacht ik, dat is gaaf. Je kan dus met je stem en met door wat je zegt... kan je een hele beleving creëren. Oftewel, je staat gewoon de hele dag te liegen. Nee, je staat eigenlijk de hele dag alles bij elkaar. We zitten met ons wel een stukje entertainment natuurlijk. Ja, dat is waar. Ik ben eigenlijk een echte vrouw. Zien? Nee. Toch?
Ja. Ik heb goede heup om kinderen te baren, weet je niet. Maar je bent nu, hoe lang doe je deze zender al? Unity ben ik in 2001 bijgekomen en in 2006 werd ik de producent van de televisietak. En een halfjaartje later zijn we Compion en ik ook de radio erbij gaan doen. Dus je doet het echt al wel 14 jaar, zegt dat goed? Ja, zoiets. En toen om het heeft nog steeds geen kijkcijfers van RTL4. Nee, maar we zitten natuurlijk ook maar in een kleine regio. We zenden alleen maar uit in de regio Leiden en de Duin-en-Bollestreek. Daar zijn we te ontvangen, maar we richten ons echt op de regio Leiden. Maar we begonnen alleen in Leiden-Dorp. En dat was de grap, want op een gegeven moment wilden we met politie Hollands Midden en met de bibliotheken, nou, noem maar op, wilden we dingen doen. En dan liepen we tegenaan dat mensen zeiden, nee, weet je, die zijn alleen maar voor Leiden-Dorp, veel te klein, dat willen we niet. Kostte veel geld, ja. Ja, wat moeten we daarmee? En toen uiteindelijk hoorden wij dat Holland Centraal, dat was de omroep van Leiden. En heel lang geleden is dat. Dat die op het randje van faillissement stond. En toen heb ik eigenlijk gewoon gegoogeld op het telefoonnummer bij Holland Centraal. Toen kreeg de toenmalige voorzitter aan de lijn. Toen zeg je, joh, luister, ik hoor dat het niet zo goed gaat. We hebben een concept in Leiden-Dorp. Kunnen we 1-op-1 kopiëren voor een lokale editie voor jullie gemeente? Nou, dat is op zich wel oren naar. En uiteindelijk moesten we met de vrijwilligers, met de programmaraad daar gaan praten. En toen gingen ze stemmen of wij het zouden worden of een andere partij. En toen kozen ze eigenlijk met z'n allen voor ons. En toen was Unity opeens in een veel grotere regio. Ja. En toen konden we gaan bouwen naar de zender die we nu zijn. Met op televisie rond de 70.000 kijkers per week. En online, kijken er 70.000 mensen naar mij? 70.000 mensen kijken daar, maar ook daar. En die ook, ja. Ook. Deze hoek heeft wat minder kijkers. En op de website weet. Tussen de 15.000 en 20.000 kliks per dag. En daar ben ik eigenlijk wel heel trots op. Ik kan gewoon eventueel, waarschijnlijk niet, maar kan dus eventueel 70.000 kijkers hebben voor dit gezellig, fantastische programma. Eigenlijk ben je een influencer. Nou, dat ik op mijn leeftijd, ik weet niet wat het is, maar dat ik op mijn leeftijd als influencer nog gewoon invloedrijk ben. Ik spreek 7 talen vloeiend. Ja, heel goed. De influencer zou kunnen zijn, dan kun je het niet voorstellen. Nee. Ik? Ja. Ik heb niet eens een LinkedIn-pagina. De wereld ligt aan je voeten. Nou, jij ligt sowieso bij mijn bed. Ja, dus wat dat betreft gaat het goed komen. Maar wat hoop je met de zender te doen? Ik bedoel, er kijken natuurlijk mensen naar, lokale televisie, hartstikke leuk natuurlijk. Ook juffrouw Jan die uit Leiden die op televisie daarop zou kunnen komen. Met iets, weet ik veel, dat ze 26 katten in huis heeft of zo. Maar wat wil je, wat is je doel met de zender? Heb je daar speciaal doel in? Nou, ik op een hele laagdrempelige manier mensen hier in de regio het nieuws van hier mee laten brengen. Dus niet door hele zware nieuwsprogramma's te brengen. Ja, soms ook wel. We hebben natuurlijk ook een hele tijd Leendert. We hebben het programma van Leendert gehad, aan tafel met Leendert. Er zaten ook heel veel politici aan tafel. Maar ik vind het gewoon leuk dat, stel bijvoorbeeld als je nu hier in Leiden, waar we nu zijn, 3 mensen vraagt welke zender luister je. Dat ze dan zeggen, dat Unity erbij Music, Unity, nou, noem maar op. Of dat iemand die een hele dag naar Unity heeft geluisterd, aan het eind van de dag zegt, ja, eigenlijk gewoon een hartstikke leuke zender, leuke muziek. En je hoort ook nog het nieuws uit Leiden en uit de regio. Ja, ik hoef helemaal niet naar Q-Music te luisteren, denkt hij dan. Dat zou nou ik ja, leuk maar, vinden. En dan hebben we ook nog de Nederlandstalige tak met Unity NL. En dus we hebben op 106.1 ook nog Unity NL, Nederlandstalige zender. Daar draaien we ook heel veel regioartiesten, mensen die bij jou in bed gelegen hebben. Mart Hoogkamer bijvoorbeeld. Nope. Weet je het nog? Ja. Nee, dus dat, ja, ik vind je leuk, maar Mart was echt lekker. Ja, ik snap het. Ja, ook nog wat jonger, maar schatje van de week ook. Snoepje van de week eigenlijk. Maar goed, je wil dus lokale televisie brengen en dat mensen dat natuurlijk naar kijken. Nou, dat snap ik natuurlijk. Doe ik het een beetje lekker? Is het, leg ik een beetje in de... Hoeveel programma's heb je? Waar lig ik dan? Lig ik een beetje in de range? Mensen vinden je of helemaal fantastisch, of ze vinden het een vreselijk programma. Ja. Die mensen hebben ook. Ik word naar de redactie gebeld. Deze aflevering zal ongetwijfeld gigantische kijkcijfers trekken. De oma van mijn vriendin die had pas na aflevering 4 door... Dat ik ook nog een broer had. Dat je nog een broer had, Die vond, die nieuwe vrouw in dat bed, dat is zo leuk. Ja, vond ze, toen zei je het is eigenlijk toen vertelde ik de magie. En, ja, toen zei je het is eigenlijk een meneer die er heel fantastisch uitziet. Ja, een week bij hem. En toen zei ze, dat geloven ze niet. Nee, totdat ze je een keer gezien heeft. Maar is het, hoeveel programma's heb je ongeveer bij Unity? Ja, ze wisselen. We hebben een aantal vaste programma's, maar ook heel veel wisselende programma's in de zin van Unity.nu is erbij. Dus dan gaan we naar evenementen toe. Want dit is zeg maar een vast programma. Dit is een vast programma. En ik heb dan op woensdagavond mijn eigen programma Rudo. Waarbij eigenlijk een straattalkshow, waarbij ik gewoon random op straat mensen aanspreek. We hebben Unity NL Café met Elmar, met de Nederlandstalige clips. We hebben het Unity
Nu weekoverzicht op televisie met Mark en met Joyce. Dat is ook een vast programma. Ja, en de vaste nieuwsitems. Hè. We hebben een aantal mensen rondlopen die elke dag op pad ja, zijn. Ja, die hele leuke journaalprogramma's maken. Nou, want we doen het uiteindelijk voor het nieuws. Maar een programma als dit, waarbij je dus ook een mix hebt van BN'ers, maar ook bekende regiogenoten in het bed. Wordt zeer gewaardeerd. Wordt heel gewaardeerd. Zeer gewaardeerd, ja. Ik heb er nog nooit een gratificatie, nog een kerstcadeautje gekregen, jongens. Maar ben je misschien niet bij de personeelsdingen uitgenodigd dan? Nee. Oké. Okay. Ja. Ja, staat je mooi. Had jij je e-mailadres doorgegeven of niet? Zo, echt gezellig. Okay. Ik zou jou nog eens een keer een cadeautje geven. Maar goed, wat wil je bereiken met de zender? Ik bedoel, dat er mensen naar gaan kijken, dat snap ik. Maar is er nog iets waarvan je zou zeggen, nou, dat wil ik nog gaan doen? Als nou, programma? Gewoon een hoge ambitie. Ik wil eigenlijk wel dat mensen naar Unity kijken als voorbeeld voor hoe een lokale omroep in Nederland hoort te zijn. En dat is een hele hoge ambitie en daar zijn we nog niet. Nee, ja. Nou ja, dat ligt eraan. Als je nog een paar miljoen over schutting krijgt, kan alles natuurlijk. Nou ja, als je kijkt, en daar hoeven we niet heel lang over te praten, maar het budget waarmee Unity gemaakt wordt, ben ik eigenlijk wel heel trots op de betaalde krachten en de vrijwilligers. Eigenlijk alle medewerkers met wie we het maken, voor een paar duizend euro per jaar, zetten toch elke dag radio, televisie en internet neer. Dat vind ik stiekem wel heel stoer, gewoon doordat je een team hebt dat met passie werkt aan dat u dus wel begrijpt dat ik dus in een kartonnen doos buiten zit, want ja. Maar je hebt wel een leuke hobby. Ik heb een hartstikke leuke hobby. En dan kan ik met jou in bed liggen. Hè, en met allemaal bekende Nederlanders. Nou, je wil niet weten wat ik natuurlijk allemaal in mijn bed heb gehad vorig jaar. Dit seizoen komt er natuurlijk ook weer van alles aan. Dus en dan een SOA-test gedaan. Ik ben er ander in dat bed. Nou, we hebben een paar afleveringen. We hebben een tijdje geleden bij Ben Kramer in ons bed gehad. Daar heb ik wel eventjes even van bijgekomen. Ja, heb ik even geboost. Ik wilde eigenlijk een Como-zak aantrekken tot hier, maar dat is het niet geworden. Nee, alle gekheid op stokjes. Super lief man. Want dit doe je natuurlijk al een tijdje. Meneer is klaar. Meneer, dat geef ik stokje over. Het is niet, ik doe meer dan alleen dit. Ik sta ook heel, heel vaak op het podium. Gewoon als dagvoorzitter, avondvoorzitter. Met mijn bedrijf organiseren we ook de starterswedstrijd LEF in deze regio, betrokken bij Ondernemersdag nummer 71. Samen met Joyce doe ik Stichting Jaarmarkt Leiden-Dorp voor de Jaarmarkt in Leiden-Dorp. Ik ben zendermanager van de Haagse omroep, dus eigenlijk Unity, maar dan in Den Haag. Met andere woorden, je bent eigenlijk een hoer van je eigen product. Je verkoopt je voor alles als het maar geld oplevert. Ja, en dat zou ik ook doen, ik ben ook ondernemer, ja, ondernemeres. Maar ook wel, en dat is bijvoorbeeld net als met Spark, ook wat geen geld oplevert. Nee, dat is een goede ding. Ook waarvan ik denk, hier geloof ik in. En dat is heel raar. Als ik met een klant zit te praten, bijvoorbeeld, we doen nu voor de gemeente Den Haag, mogen we de Haagse Vrijwilligersprijs organiseren, van A tot Z. En dan zit ik met een opdrachtgever te praten en op een gegeven moment, als ik dan tijdens het gesprek echt al beelden zie van hoe het kan gaan worden, dan denk ik, ik zit eigenlijk net zoals toen wij het hadden over het nachtelijk gesprek. Dan zie ik al voor hoe dat programma er ongeveer uit moet zien. En als ik dat niet zie... Zag het er zo uit, het nachtelijk gesprek? Iets jonger, maar ongeveer. Zo, echt. Nee, maar als ik het zie, als ik het vorm, ik heb het op ook al eens, dan zie ik het niet. En dan achteraf denk ik, waarom heb ik dit nou gedaan? Als ik het niet zie, dan weet ik eigenlijk dat ik het niet moet doen. En het is niet dat ik helder zien ben. Nee, maar, dan moet je voor bij Beb zijn natuurlijk, het medium. Maar, dus je bent nog wel een beetje blij met me? Ik ben heel blij met je. Of was het maar dat... Ik wou zeggen... Of was het maar dat ik mezelf betaal. Maar dat terzijde. Ja, het moet rechts vandaan komen. Nee, het komt links of rechts. Het komt links of rechts. Je wil op tv, of niet? Wie wil jij nog dat ik ga interviewen? Moet jij dan voor zorgen natuurlijk? Want ik heb namelijk ook nog een lijstje. Het is heel jammer dat bijna alles dat politiek is in deze regio durft niet bij jou in bed. Dat is niet waar. Oh. Wij hebben, begonnen met een ex-wethouder, Paul Laudy. Superleuk dat hij dat gedaan heeft. Dat is de eerste, maar was toen nog niet in functie natuurlijk. Toen hebben we een stapje up gedaan. Misschien heb je je eigen programma niet gekeken, maar toen hebben we Nanny Mol gehad natuurlijk. Die was natuurlijk voorzitter. Ja, je weet het. Die was burgemeester van Laren. Die is nu burgemeester van Laren. De Etterbak. Vroeger nog. Heb je nog ambities om burgemeester te worden? Nee, misschien ooit. Was hij er al mee bezig? Jokkebrok, als ik het mij niet vertel natuurlijk. Maar ik heb nu de burgemeester van Voorschoten. Paulien Boefikoene. Ja, Paulien Boefikoene. Maar ik zei Ton de Gans, lijkt me ook leuk. En Leiderdorp, of nee, Oegstgeest.
Ja. En Milly Jeens? Ja, die heb ik ook uitgenodigd. Die komt ook. Ja, ik ben liever schat. Nou, lekker bezig. Ik heb al twee burgemeesters. Laila heb ik natuurlijk gevraagd. Laila Driessen. Ja, van Leiderdorp. Ja, die wil het wel heel graag. Maar die heeft een persdame werken. Die zei, ja, dat moet je misschien niet doen hoor. Maar die ken ik. Dat is Carola Visser. Carola, luister naar me. Dit is echt goed voor haar hele oeuvre. Voor haar, en, voor het haar... zit, en het bed zit heerlijk. En het bed zit heerlijk. Zeker. Ook. En het is een heel ermabel programma. Dus... Leila vindt het leuk. En als de andere twee burgemeesters doen, moet zij het ook doen. En natuurlijk wil ik natuurlijk Lemfrink nog even krijgen. Maar die vindt het ook een beetje spannend. Die vindt het ook spannend. Die vindt het ja, spannend. Die zou ik hier nog wel in bed willen... Maar er komen dus al twee burgemeesters. Ah, ja, dat vind ik van leuk. De leukste gemeenten die bij Leiden liggen. Die hebben net... Voorschoten en Oegstgeest. Die hebben net zo'n mooie ketting als jij. Die hebben, als ze hem niet laten stelen, hebben ze ook wel een hartstikke mooie ambtsketting. Oh, die had ik aan moeten doen. Ik heb een t-shirt met waar is die ketting? Van de ambtsketting? Ja. Oh, dat is toch sneu voor Lemfrink. Maar ja, het is ook wel een beetje dom dat je natuurlijk je ketting aan een fiets laat hangen op 3 oktober. Ja, maar wel om zijn vrouw te helpen was het verhaal. Hè? Natuurlijk is dat ook zo. Het is hartstikke lief dat hij het voor zijn vrouw doet. Maar het is zonde van de ketting. Een fietsketting. Een fietsketting, ja. Nou ja, de verloren ketting. Kan je nog wat leuke mensen regelen? Want ja, mensen kijken natuurlijk naar jou. Terwijl natuurlijk mensen denken van ja, wie is die meneer? Maar die willen natuurlijk bekende Nederlanders zien. Kun je er nog een paar regelen voor me? Bas Muis? Nou, bijvoorbeeld. Jacques Brouw was ook nog niet geweest. Jacques Brouw is ook nog niet geweest. Wieteke van Dort heb ik al op een lijstje staan. 3 keer gemaild. Ik ben al met Dries Roelvriend bezig. Heb je wijn? Of ik wijn heb? Ook dacht ik dat je met de theezak en nee, zo ik heet. Ik was een beetje rommelen, maar dat vond ik wel grappig. Ik was een keertje bij de Haringparty. We gaan niet weer over Christen Waard hebben, hè? Nee, daar heb ik geen roddel zo. Maar... Nee, Viola Holt, die was een keertje bij de Haringparty van Omroep West. En, ja, inderdaad. Ja. En die ging met alle flessen wijn die over waren verdwenen in haar kofferbakje mee naar huis. Oh, nou, die wilde ik net uitnodigen voor Nou ja, dat kan wel, als je een flesje wijn... Dat heb ik wel. Maar vertel ook eens eerlijk, vertel eerlijkheid. We hebben natuurlijk nu Leiden, ja, Sleutelstad hebben we ook nog. Hè. Dat is conculega geworden. Je hebt Leiden verloren. Nee, dan ga ik gewoon even vragen. We hebben natuurlijk allemaal randgemeten, vanuit Leiden gezien. Oegstgeest is natuurlijk het middelpunt van de aarde. Net als goed dat Voorschoten en Leiderdorp dat ook is. Maar vanuit mijn bed gezien is dat even anders. Daar zendt Unity natuurlijk uit. En toen kwam er een verkiezing. En toen zaten jullie op andere plekken behalve in Leiden. Ja, en dan moeten we eigenlijk... En nu is Sleutelstad, die mag ook hier uitzenden. Ja, nou ja, daar mag je niet zielig over doen. Want je bent een omroep voor een gemeente. Iedere gemeente in Nederland mag 1 publieke lokale omroep hebben. Unity had die vergunning voor Leiden, Leidendorp, Zoeterwoude, Voorschoten en Oegstgeest. En dan krijg je €1,30 per huishouden om programma's te maken. Dus dan heb je het over iets meer dan €100.000. Dan moet je alles dus die mensen doen. Die nu kijken betalen aan mij 0,0000001%. En als je nu zit te kijken en je vindt het geen leuk programma, dan gaat je geld naar een ander programma. Nee, joh, dan gaat het nog steeds naar mij, want er is van niks. Nee, maar dan weet je, na 5 jaar houd je vergunning op. En dan kunnen loop je het risico dat. Dan kunnen er 2 dingen gebeuren. Je vraagt hem aan en je krijgt hem. Of er komen nog 1, 2 of 3 concurrerende omroepen. Die willen ook jouw vergunning. En dan wordt er gekozen. Dat is eigenlijk het risico van het vak. Maar goed, nu ben je niet gekozen in Leiden. Nee. Dus en dat Leiden betekent dat er de grootste gemeente. En dat is eigenlijk wel heel raar. En nogmaals, het mag en het kan. Maar het is heel gek dat je een regio hebt die met elkaar wil samenwerken. En dan zeggen, nee, dan halen we 1 gemeente halen we eruit. En dan hebben we een aparte lokale omroep voor. En 4 randgemeenten in dit geval, die houden dan de omroep waarvan het nu is. Dus wat je krijgt is dat er 2 omroepen met alle 2 een heel klein beetje geld zijn. En die staan bij dezelfde dingen, want zowel Sleutelstad als Unity gaat naar het Leidens Ontzet. Zijn bij de gemeenteraad van Zoeterwoude, maken filmpjes. Over dezelfde onderwerpen. Over dezelfde onderwerpen. Dus ja, je staat dubbel geld uit te geven voor hetzelfde onderwerp, waar we zeggen. Publiek geld. Ja. Dus ik vind dat een rare keuze. Het is alleen wel dat wij als Unity, denk ik... Jij wilt een rare keuze van een gemeente? Van gemeente en commissariaat voor de media, hoe dit gegaan is. Maar ja, als de keuze er ligt, als het feit dat er 20 zich kunnen aanmelden, ja, had het ook versnipperd kunnen zijn. Nee, je had ook Christine FM. Of, weet ik en waarom, iedereen die en waarom, zijn jullie, waarom hebben jullie niet, zeg maar, hand in hand, kameraden, leuk iets bedacht? Nou, die gesprekken zijn natuurlijk geweest. We hebben gezegd, we zijn als Unity, we zijn er. Je hebt Sleutelstad als commerciële zender, die wil heel graag publiek worden. Dus we hebben gevraagd,
aansluiten. Ja, maar zij moeten, ze hebben natuurlijk ook niet de liggende gelden. Ik bedoel, het is niet zo dat daar 10.000 euro per dag op de bank ligt om woep. Nee, maar als je dan als antwoord krijgt, we willen dat niet. Ik heb geen idee. Nee, ik ben er niet bij. Nee, ja, dat was het gesprek. En, dat lukte niet. Dus ja, als je daar niet met z'n tweeën uit kan komen, dan ga je niet samen. Nee, als het een ongelukkig huwelijk wordt, dan wordt het een ongelukkig huwelijk. Ja. We zitten er al bijna op. Ja, zo snel gaat het. Ja, meid, zo gaat het. Ja, ik krijg maar heel weinig zendtijd van jou. We zeppen mensen helemaal door, wou je zeggen. Wat zijn je dromen nog? Welke dromen wil je weten dan eigenlijk? Privé, nou ja, of zakelijk? Nou ja, of mag ook privé. Je bent helemaal verliefd, dus volgend jaar trouwen? Mag ik dan wil ik je ambtenaar zijn. Dan wil ik je trouwen, mag dat? Ik ben ambtenaar van de Burgers' Hand. Ze staat erbij. Oh, staat ze mag, erbij? Mag Christine ons trouwen? Als we gaan trouwen, dan wordt... Wordt er een schoudertje opgetild, maar... Ik vind huwelijk lastig. Oh, je vindt het hele huwelijk lastig? Ja, ik vind het huwelijk lastig. Oh, want? Nou... Je hebt gezegd, binder dan, dat is het niet gelukt en... Nee, ik ben nooit getrouwd geweest. Oh. Maar ik zie niet per se de meerwaarde van trouwen. Nou ja, dan doen we het voor de naam. En maar gewoon een leuk feest. Gewoon een feest met alles erop en eraan. Maar wat, Als je gaat trouwen, dan wil ik het doen. Als ik ga trouwen, dan mag jij... Maar is er nog iets instellen in de werksfeer waar je van droomt? De grootste zender van Nederland, ja, snap ik. Maar ja, gaat natuurlijk niet gebeuren. Is er iets... Als je mij blijft inhuren voor dit programma. Nee, ik heb op zich wel. Ik heb wel ambities. Nou ja, wat ik al zei met Unity. Ik wil gewoon die voorbeeldomroep worden waarvan ze in Hilversum en misschien in andere gemeenten kijken. Van, hey, we moeten eens kijken hoe ze dat bij Unity voor elkaar krijgen. Met weinig budget, met een gaaf team, zulke leuke dingen doen. Ja, en daar wil ik eigenlijk in door blijven groeien. Dat vind ik leuk. Nou, en de jaarmarkt natuurlijk. Wat zeg je? De jaarmarkt in Leiden-Dorp. Ja, maar jullie zijn nog van zoveel leuke dingen die we natuurlijk allemaal nog kunnen doen. Ja. Ik wil je bedanken voor het feit dat je gekomen bent. Want mijn salaris zit erop. Ik zit in mijn overuren. Ik heb geen horloge op, maar volgens mij zit ik in mijn overuren. Wil je het cash dit keer? En ik mag niet schrijven bij jou. Nee, vergeten. Natuurlijk. Nou, ik kan ook pinnen. Oh ja, nee, dan komt het wel goed. Ik wil je bedanken voor het feit dat je de moeite hebt genomen om je eigen programma als van je eigen zender in je eigen programma te zitten. Ik vind het heel leuk dat je de tijd hebt genomen om bij mij te komen. En ik ben wel het eerste programma waar ik zweet, trouwens. Nou, dat komt waarschijnlijk omdat ik zo'n warmbloedig mens dat ben. Dat is het. En dat je het vreselijk zenuwachtig vindt om bij mij in bed te liggen. Ik wil jullie bedanken voor het kijken. Niet vergeten om volgende week weer uiteraard in te schakelen bij een nieuw programma van Het Nachtelijk Gesprek. Tot volgende week. Dag. Je hebt ook nog Rambo-stijl. Oh, je vindt... Dit heb ik ook, Rambo-stijl. Dit programma werd mede mogelijk gemaakt door Boutique Hotels van Leiden.